Telenet-klant of niet? Neem nu mobiel en internet voor je zaak vanaf €51 per maand, 6 maanden lang. Info en voorwaarden op telenet.be. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. De Vlaamse overheid beloofde €500 miljoen voor een nieuw zorgcampus in Hasselt. Eerst moesten wel nog 2 grote struikelblokken worden weggewerkt. De pensioenbom bij het Jessa ziekenhuis en een eigen bijdrage van €125 miljoen door de artsen zelf. Deze week zijn beide dossiers opgelost, waardoor de weg naar de nieuwe zorgcampus eindelijk open ligt. Carolien van der Rijt, je bent journalist bij het Belang van Limburg. Mag ik zeggen dat de pensioenbom eindelijk ontmijnd is deze week? Die is eindelijk ontmijnd. Het heeft ongeveer 7 jaar geduurd voordat wij tot deze conclusie konden komen. Maar nu is het geval. En het is eigenlijk op 2 dagen tijd allemaal in kannen en kruiken gekomen. Ja, en om dat probleem eigenlijk goed te begrijpen, dat pensioenprobleem, moeten we wel even terug in de tijd. Hè? Vertel. Ja, klopt, ja. Het is eigenlijk door de fusie van het Hasselse OCMW-ziekenhuis Virga-Jesse en het privéziekenhuis Salvator dat dit veroorzaakt is. Het heeft te maken met het statuut van de gepensioneerden. Salvator werkte enkel met contractuelen. Bij het Virga-Jesse ziekenhuis waren er ook statutairen en dat is een heel andere pensioenregeling. Carolien, ja, de fusie tussen het Verrijsse ziekenhuis en het privé Salvator ziekenhuis, die gebeurde in 2009, hè? Ja, die is in 2009 bekrachtigd. En de beide partijen, dus de stad Hasselt en de Salvator-zusters, die nu verenigd zijn in de VZW Lumen, zijn beide eigenaar van het nieuwe ziekenhuis, elk voor 50%. Maar dat zorgde er natuurlijk ook wel een beetje voor dat er discussie was over wie die pensioenbom moest betalen. De stad Hasselt vond niet wij alleen, want wij maken niet alleen als Hasselaren gebruik van het ziekenhuis. De zusters Salvator vonden dat zij ook niet moesten opdraaien voor de statutaire, want die hadden zij nooit gehad. Het is zeker niet zo dat daar geen rekening bij gehouden is tijdens de fusie. Hasselt heeft een soort van bruidschat van €50 miljoen inderdaad in het fusieverhaal ingebracht om de pensioenen te kunnen bekostigen. Maar door de vergrijzing en door de stijging van de levensduurte is uiteraard ook vandaag dat bedrag niet meer voldoende. Ja, en het tekort is veel groter, mogen we wel zeggen, dan verwacht eigenlijk. Het tekort is veel groter. Er circuleerde een tijdje het getal van 135 miljoen, maar zelfs dat is nu al helemaal voorbijgestreefd. Ja, en dat is natuurlijk de kiem geweest voor heel de discussie die we nu 7 jaar lang eigenlijk gezien hebben. Ja. Er zijn bijna wekelijks in die 7 jaar gesprekken geweest om het op te lossen. En we zijn van heel ver moeten komen om vandaag hier te eindigen met een positief bericht. Ja, en nu heeft de stad Hasselt besloten om een lening te geven van €180 miljoen. Gaan we er daarmee geraken? Dat zullen we moeten afwachten natuurlijk. Het is ook zo dat die 180 miljoen een cijfer is, dat een richtcijfer is, want we kunnen dat nu niet voorspellen. Maar het is geen blanco cheque die zij geven. Het is niet zo dat 180 miljoen meteen op tafel wordt gelegd. Het geld wordt alleen gebruikt als het nodig is. Dus als het potje leeg is bij het Jessa ziekenhuis, zal Hasselt bijpassen, maar niet eerder en niet meer. Ja, want belangrijk ook is dat men de laatste statutaire, ja, dan spreken we 2008, dus eer dat die mensen op pensioen gaan, het zal nog een hele tijd duren voordat we daar volledig door zijn, hè? Het zal nog een hele tijd duren. We leven langer en dat betekent dus ook nog langer die pensioenen betalen. Carolien, we mogen denk ik wel stellen dat de oplossing na 7 jaar ook niks te vroeg komt, want belangrijk in dit verhaal is dat het dossier van de pensioenen ook direct gekoppeld is aan een veel groter dossier. Dat gaat dan over de bouw van de nieuwe zorgcampus en daar hing toch een bedrag aan van €500 miljoen subsidie van de Vlaamse overheid, hè? Ja, dat klopt. En daar was een zeer strakke deadline opgelegd. Op 31 maart van dit jaar moest er een uitsluitsel zijn, zowel over de pensioenbom als het geld dat de dokters zouden bijdragen. Hasselt heeft daarin al uitstel gekregen van de Vlaamse overheid, maar nu was er geen sprake van verder uitstel. Het geld wordt opgehoest door het Vlaams Investeringsfonds voor Persoonsgebonden Aangelegenheden, de zogenaamde VIPA-steun. Er was een behoorlijk bedrag toegezegd gedurende 40 jaar en dat zou allemaal uitkomen op €500 miljoen.
Maar als het niet opgelost was, zou Hasselt opnieuw helemaal onderaan die investeringsranking komen. En dat is iets wat we ons natuurlijk niet konden veroorloven. Een ziekenhuis dat 500 miljoen laat schieten, ja, dat is geen oplossing. Ja, en dan zou het hele zorgcampusverhaal ook niet haalbaar zijn. Nu, je spreekt inderdaad over die pensioenfactuur, die pensioenbom, dat moest opgelost worden. Er was ook nog een andere zaak die opgelost moest worden, hè? Ja, dat was ook de vraag van VIPA, dat de artsen ook een bijdrage zouden doen in het nieuwe ziekenhuis. En ook daar werd getreuzeld en werd niet meteen over de brug gekomen. Na de Raad van Maatschappelijk Welzijn, die dan de lening heeft goedgekeurd, de volgende dag zat de medische raad van Jessa ook samen en daar is die 125 miljoen door de artsen goedgekeurd. Ja, en dat was op 25 maart. We kunnen wel stellen dat het op de valreep een beetje met het mes op de keel toch wel is dat men deze twee zaken heeft opgelost. Nu, Carolien, wat zou er gebeuren mochten we niet op tijd geweest zijn? Dan kregen we dat geld niet van VIPA. 500 miljoen is een behoorlijk bedrag. De nieuwbouw zal een dik miljard kosten. Maar ja, zonder dat bedrag kan Hasselt niet bij de banken gaan aankloppen van kijk, help ons even om het nieuwe ziekenhuis te bekostigen. Want tegelijkertijd was er dan ook nog die pensioenbom als die niet was opgelost geraakt. Ja, en misschien ook nog veel erger, men had ook helemaal terug onderaan de lijst gebengeld, om het Men zo te had zeggen. helemaal onderaan de lijst gebengeld. Er zijn altijd heel veel kandidaten bij VIPA. En ik denk dat er heel veel mensen blij waren geweest als Hasselt hierin niet geslaagd was. Carolien, je sprak ook met Peter Martens, dat is de voorzitter van de medische raad, en ook met de nieuwe directeur van het Jessa ziekenhuis. Wat was eigenlijk hun reactie? Klopt, ik heb met hen allebei gesproken en ze waren uiteraard verheugd. Ze vonden het ook heel belangrijk om zeker de dokters, de directie, de raad van bestuur, maar ook de stad nadrukkelijk te bedanken voor hun inzet en voor het compromis dat op deze manier mooi is gesloten. Ja, want ik denk dat we kunnen stellen dat iedereen zijn verantwoordelijkheid heeft opgenomen. Iedereen heeft zijn verantwoordelijkheid opgenomen. De algemeen directeur noemde het zo, nu kan er letterlijk en figuurlijk gebouwd worden aan de toekomst van het ziekenhuis. Ja, dat is mooi gezegd, hè? Dat is heel mooi gezegd. Carolien, we zijn de podcast ermee begonnen natuurlijk. Het is zeer goed nieuws dat er op beide fronten groen licht is gekomen deze week. Er waren ook wel wat kritische stemmen, dat moeten we ook zeggen, rond die specifieke oplossing rond de pensioenbom. En waar gaat dat dan vooral over? Ja, er waren natuurlijk ook de oppositieraadsleden in de Raad voor Maatschappelijk Welzijn en die hadden behoorlijk wat bedenkingen. Zoals Frank Troosters, Vlaams Belang, zei van ja, dit gaat een zeer zware financiële last voor de stad betekenen. We weten niet wat er op ons afkomt. Maar hij zei tegelijkertijd ook van wij nemen als partij wel onze verantwoordelijkheid. We weten dat het ziekenhuis belangrijk is en dat het er moet komen. Dus we gaan niet tegenstemmen. Dat heeft hij ook niet gedaan. Hij had ook nog de opmerking van als oppositie kon hij zich ook onthouden. En dan kon hij achteraf zeggen van ja, we hebben onze handen hier niet vuil aan gemaakt. Maar dat wilde hij bewust niet. En heeft hij een punt? Hij heeft natuurlijk een punt dat het een zware financiële last is. Dat haalde ook Groen aan. Derya Erdogan, de fractieleidster, had het erover dat er heel veel onzekerheid is. Dat er ook nergens in het akkoord staat dat het ziekenhuis de verplichting heeft om financieel gezond te blijven, om zo de leningen ook te kunnen terugbetalen. Zij vroeg om dat toch nog allemaal eens na te kijken en om een grondiger akkoord te maken. Maar daar zijn ze dan niet op ingegaan. Vanuit de hoek van PvdA werd gezegd dat de vakbonden nogal erg ongerust waren en ze wisten ook niet wat er op hen afkwam. Waarop burgemeester Van de Put dan wel repliceerde van ja, oké, de vakbonden mogen ook mee helpen betalen, want ze hebben een spaarpotje en ze betalen geen belastingen. En vermoedelijk bleef het toen stil. Toen bleef het min of meer stil, ja. Dus nu, zoals je zelf zegt, je sprak ook met de burgemeester van Hasselt, Steven Van de Put van de N-VA. Ja, hij moet toch wel opgetogen zijn dat men eindelijk een beslissing heeft kunnen maken in dit belangrijk dossier, hè? Ik denk dat de opluchting bij hem heel groot was. Hij had het er ook over dat hij zelf dit hele dossier continu heeft opgevolgd en dat hij overal gemasseerd en overal zijn best heeft gedaan om alle partijen tot een compromis te laten overeenkomen. Hij heeft wel een lange tijd gezegd van dat Hasselt niet volledig voor de pensioenbom zal opdraaien, maar dit is nu dan toch uit de bus gekomen met een achtergestelde lening. Dat wil zeggen, hij benadrukte, het is geen blanco cheque, ze moeten terugbetalen en dat zal gebeuren vanaf 2059 tot 2099. Ja, en zo komt er gradueel terug geld in het laadje voor de stad Hasselt, denk ik dan.
Dat hopen ze in elk geval. Niemand heeft een glazen bol wat dat betreft. We weten niet hoe de pensioenen uiteindelijk nog gaan uitdraaien. Maar de stad hoopt toch dat er systematisch opnieuw op de rekening een bedrag van Jessa zal gestort worden. Ja, en dan tot slot misschien, Carolien, de nieuwe zorgcampus. We hebben er nu al wel wat over gesproken. Wat mogen we daar eigenlijk van verwachten? Ja, het wordt eigenlijk een soort van zorgpark waar de 3 campussen van Jessa samenkomen. We hebben de campus vandaag aan de Stadsomvaart, het vroegere Virga Jesse ziekenhuis. Er is een campus in Herk de Stad, dat is eigenlijk een revalidatiecampus. En dan natuurlijk het ziekenhuis An Salvator. Die plek is ook gekozen voor het nieuwe ziekenhuis. Het wordt, zoals ik al zei, een zorgpark met een 800 bedden, ietsje minder dan vandaag. En de prijs wordt intussen geraamd op een dik €1 miljard. Ja, en tegen wanneer zouden we mogen verwachten dat men begint aan de bouw? Men wil zo snel mogelijk beginnen. Deze zomer start eigenlijk een voorfase van de bouw. Dan wordt gebouwd aan de hub. Dat is een plek waar een aantal technische diensten zullen komen. De apotheek, labo's. Dat is de voorfase. Daarna wil men starten met het echte ziekenhuis. De bedoeling is om het te openen in 2036. De hub zal tegen 2029 klaar zijn, maar het ziekenhuis zullen we kunnen betreden vanaf 2036. Kijk, en dan zullen we er ook een mooie podcast over maken in 2036. Hè. Prima. Carolien, hartelijk dank voor je uitleg. En ik onthoud vooral dat na verschillende jaren er eindelijk een oplossing is voor de pensioenbom bij het Jessa ziekenhuis en dat de artsen deze week akkoord gingen met een bijdrage aan het nieuwe ziekenhuis. En hierdoor komt er €500 miljoen subsidie verspreid over 40 jaar van de Vlaamse overheid voor de nieuwe zorgcampus in Hasselt. Wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app. In de podcast De Bevers geven zich bloot stappen John en Kees de Bever de sauna in met spraakmakende gasten zoals Raymond Mens, Tina Nijkamp en Johan Derksen. Ik zie John toch een beetje benieuwd kijken. Ja, en zondag ga jij niet naar Grollo, dat weet ik zeker. Ja, dus ik zag Dat vind je leuk, hè? Ja, wel in mijn oog iemand naakt uit de vijver. De mannen stellen hete vragen en leren hun gasten op een andere manier kennen. Wat is jouw grootste onzekerheid? De Bevers geven zich bloot hoor je nu in jouw podcast-app.